In Lukas kapitel 8 vertelt Jesus een gelijkenis tussen het himmelrijk en een farmer wat teruggaan wil en hij wil plannen. En hij heeft zoet en hij strijdt zoet over verschillende soorten Ieed. En so ist eine Ieed dat zo hard dat zoet kon der überhaupt nicht wissen. Die andere Ieed sind so viel Steine gemacht, dat het zoet dat kon ich wirklich diepe Warlen kriegen en dan ja dat zoet dood. Die andere Ieed dat is so kritisch, dat fängt an zu wissen, wo der Kruid übernimmt, die plant en de plant storft door. En dan is er nog de Goode Ieed, wo het zoet kon fan wissen en 100 Mal so viel terugkriegen. En so Jesus vertelt das Gleichnis en hij sagt, dat Ieed, dat zijn wie Menschen. En dat zoet, dat is God zijn woord. Zijn vrouw voor die, wovon is dat Ieed best doen? Weißt du, zo'n harde Ieed, dat God zijn woord kon niet meer in die leven aankomen? Als die Ieed steinrecht, dat de woord kon in die leven aankomen, maar kon ik diepe warlen krijgen en die leven en dan storft de plant, storft dat woord. Oder als die Ieed zo'n wat dat kruidman heeft, al deze andere dingen wat wichtiger zijn als God zijn woord en du daar ja de plant dood. En de beste de Goede Ieed, wo God zijn woord kon in die leven aankomen, die ganz veranderen en een onderscheid maken in het leven, wo die leven is. En so, er zijn 5 dingen wat we kunnen doen om ons reut merken, zum Goede Ieed zijn. Het eerste is dat Ieed moet reut gemerkt. En so, wie Menschen, wir moeten ons reut merken, zum Gott zijn woord aanlohnen. Onze aanstelling moet recht zijn en zeggen, ja, ik wil God zijn woord aannemen en ik wil een grote aard produceren met het zoet van God zijn woord. So, we moeten ons zelfs reut merken, zum Gott zijn woord krijgen. Nummer 2 is dat zoet moet geplant. En so, dat zoet wordt geplant, dacht dat we de Bibel lezen doen, dacht dat we beten doen, we loon God zijn woord in ons leven aankomen en dat vangt aan te plannen in ons leven. En nummer 3, dat zoet moet gewasserd, dat er kan wassen. Besonders in zijn 3 jaren wat we hier wonen doen, dat zoet moet gewasserd. En wo zit het in ons leven? God zijn woord moet gewasserd door den Heiligen Geest en reut zijn te horen wat de Heilige Geest te ons zijn. Dat de Heilige Geest laat ons en hij wassert dat zoet in ons leven, dat we kunnen vrucht brengen van een Geest. En het vierde is, er komt kruid op in ons leven, wie man een kruid het ziet schaffen. En so dit kruid, dat kan vielleicht verschiedene Sinn zijn in ons leven. Maar het braucht nicht unbedingt diese grote Sinn zijn. Vielleicht zijn er plus dingen, wat die een tijd weghouden doen van God. Wat die een tijd weghouden doen van de Bibel en van een gebedstijd hebben met God. En vielleicht veel diese kruid, het ziet alleen, vielleicht zit in phone, of Facebook, of Instagram, dingen wat niet moe slecht zijn, maar we nemen zijn tijd weg, dat kruid valt uit te reden van ons leven. Maar er kan ook zin zijn, wat immer dat is in die leven, dat kruid moet eruit. En dan het vijfde, is we moeten dat loont en de Ieed tijd geven. En zo ieder mal waar we gaan, dat we wel een voetsarden, nu hebben we gezet, nu hebben we voetsarden. Maar we willen ook tijd tussen zijn en arden. En kijk zo is het in ons leven. We willen niet even nach veranderen. God zijn woord wil ons niet even nach veranderen. En so, we moeten de tijd geven en we moeten het wieder wassen, wieder de kruid uitreden en dan bald gaan we een grote aard draaien. So, dat zijn de 5 schomen en ik wil die moeten spreken. Wat van de soort Ieed best doen? Wenn ihr das Video hast, gleich, dann will ich liken abdrängen auf Facebook, subscriben abdrängen auf YouTube. Schickt das Video rum an Ihre Freunde und Familie und wir sehen uns nächste Woche.